Hi Cathy, give it a how. Donna. Gee, how are you? Cocktails. As had ik me nog heel gaan is stikken lang. Shoot. Had ik gaan geven. I guess G shores a cocktail. Whiskey sours. Oh, I shouldn't Shall zitten is ha. Usgebé, sugar, lemon, bitters. Agus say Gaelic. Oei, nes fijn glanjo. En hier. How's the show you maar aan? Karsten. Ja, wixen. Die agres. Stod hem usgebé, so have me keen sure could be me jail the whiskey sours. Oh. Show dat. Aye. Show nish. Say it, ma. Is the year lunch? Slange En het goal. Oh, shouldn't come on. Come on, plastic. Come on, latch it. I guess I'm ma. Gaan je show dat? Je show een show. Je le messen. Smaak me gamas. En toen weet ik die heeft Looney Duke nog hè? Looney Duke of in de Westerschelde, Cathy. Nisje. Een eile die gaan. Agus kijk meer op de schaar gaan en jedig. Athol broos recipe gamas sonritje. Nisje, ne dan je route hier meer te rijden. Ne woke vin chorkes nisje bij. Smee a book, Cathy. Zijn heen, betoen baalog. Nisje. Goede na, maar zo. Agus huis het al een goostig. Zo. En je vindt je nog droeg week. Gina Grootbeek. Well. Oh, shoot. I'm good to schenken. Verschenken jou? Ja, weet je me nog heel uit. Oh, aye. Laat het. Zo nish, agus heb ik goed glanje. Mooi een tank. Nisje, mag je dus de schepijden. Aha, oké. Oh, hij kan je het maken. Wel, hij kan het route kennen. Agus daar waren Spanje. Je gaat niet veel. Aha, right. Stikker. Oh, ha. Goed bekelen van Pierre man Sharaf. Oh, bima. Agus sterika. Oh, die splash. Agus een noor zijn goed bekoorke in je bar, maar dat gaan we zien, hè? Meestal kan je shoppen weer kallen, ga kun je. Oh, Sharaf moet een goedje geven. Oh, no. Well. Hij weet me gelukkiger zijn al de weg. I guess if it Jason. Oh ja. Ah, shout. Zijn er ook dat snok mee, shout. Nee, kan je het goed blasten. Shout shit. Oh, hij. En zet bij die ja. Kom op hier. Ha, bar de woon. Aye. Agus een noor zijn. Daar uit. Han is gebeur. Shout dat is gewoon. Mama's milk een hard shout uit. Oh. Weer een gaal. No, hij blaast het. Wil? Hij ha. Het is zijn laatje. En die lunch, amas me nog vaak mijn cocktails uit die je nu in de huis.